Ja, welkom weer bij het Vastelovenscafé. Het is dinsdag en we zitten in een week voor de Vastelovend. Hè? Ja, we hebben deze week 2 uitzendingen, boordevol met artiesten. Rob van Soes is alvast naar binnen gegaan, want de eerste artiesten zitten al klaar. Dus ik zou zeggen, kom snel naar binnen. Hij is weer Vastelovenscafé. In de Vastelovensstreet binnen Pelemaas zien we altijd heel veel organisaties die elk jaar weer terugkomen. En een van die organisaties die al standaard 12 jaar dit jaar actief zien, zaterdags voor de Vastelovend. Dat is de Bob-commissie, oftewel de Britse organisatie, de boetezitting. En hij aan tafel is aangeschoven. Millie en Ger, goedenavond, welkom in ons Vastelovenscafé. Ja, goedenavond. Moet heel even een kleine correctie, ja. want het is soortig voor Vastelovend. Dat moet eigenlijk een week voor Vastelovend. De week voor Vastelovend, ja. hè? Dit jaar is het 3 februari. Ja. Gaat het hele gebeuren weer plaatsvinden, standaard in Bree bij MAF, Boete. Hoe heb je je dit jaar voorbereid naar het grote feest van vorig jaar? 11 keer. Je ziet toen eerder begon, een hele happening was het toen. Gaat je op diezelfde trant door dit jaar? Vorig jaar zien we om 11:11 begonnen, omdat het inderdaad de 11e keer was. Maar we willen gewoon de andere jaren gewoon weer 11:01 beginnen. Omdat het van 11 is 6 is lang genoeg. En het heeft toch heel wat organisatie nodig als ze altijd zo lang wil blijven vieren, zeg maar. Ja, en vorig jaar hebben we er eigenlijk ook voor 11 hebben we er voor alle mollen aanwezig. Hebben we spek en eieren en zoeken erbij. Om dat een beetje een extra tintje te geven, zeg maar. En dat hebben we dit jaar natuurlijk niet. Dat hebben we niet ieder jaar. Nee, het zijn altijd 4 staan op het gebied. Hè? Maar in ieder geval, je doet het al samen al 12 jaar met een aantal mensen in de commissie. Hoeveel man bestaat de commissie bij jullie? We zien momenteel met 7 mensen. Vorig waren we met 8. Maar Wil van Heijelintjes heeft vorig jaar besloten om een stapje terug te zetten. Die hulp achter de schermen nog wel mee, maar die is niet meer formeel bij de organisatie, zeg maar. En in al die jaren is natuurlijk al veel veranderd. Regelgeving, artiesten, het wordt steeds groter, het wordt steeds bekender. Ja. Waar loop je nou als organisatie tegenaan op dit moment als je zo'n groot boetefestijn wilt gaan organiseren? Nou, eigenlijk is ons draaiboek klaar en we hebben mensen die zorgen voor de artiesten, mensen die zorgen voor dat het online komt. Want we hebben eerder al staakjes, maar eigenlijk zit het draaiboek heel goed in elkaar. Maar ze kregen natuurlijk ook die van die bekers, dat gedoedel, maar dat regelt het MAF. Want de MAF is eigenlijk de grote organisatie. Wij regelen eigenlijk rondom de artiesten en alles. En ze kregen bij ons nog steeds een Third Freedom paar consumptiebonnen. En wij willen niet groter weer dan dat we al zien. Het belangrijkste is dat we het boete blijven doen. Want 100% fietsen achter route en 111% dat fietsen boete. Ja. Maar is het wel zo dat er komen toch steeds meer mensen kijken zaterdag? Ik ben er zelf een paar keer geweest. Dus ik wil niet groter worden, we willen niet groter worden, maar het groeit toch elk jaar? Nou, we doen er niks aan om groter te worden, laten we het zo zeggen. De mensen die komen, daar is nog plek voor. Wat de regelgeving, wat ze net aangeeft, dat is inderdaad voor een groot gedeelte in handen van het MAF-centrum. En het MAF-centrum die moeten dukken met dat, met dat, wie moet ik het zeggen? Vergunning en zo. Ja. Dus die hebben dat stukje eigenlijk voor hun rekening. En nogmaals, het randgebeuren verder, dat staat wel, dat loopt wel. En dat kunnen we wel mee voelen. Ja, we zetten de verdranghekken een beetje verder weg en de straat is een beetje weer. En iets meer geluid gaan we dit jaar doen, dat er iets meer mensen als... we waren er vorig jaar. Ja, vorig jaar zouden we rond de 1500 dan zeggen, nou oké, dat is denk ik al een heel mooi getal voor wat wij nastreven. En we moeten inderdaad met toiletwagens gaan rekenen. En we moeten wel andere dingen erbij gaan doen. Maar op zich kunnen we het nog goed behappen. 111% vastelovend, zeg je zelf al. Bij u zeggen ze vastelovend. We moeten even goed kijken. In Bree zeggen ze het. En Bree zeggen ze eindelijk vastelovend. Ja, de E, we hebben de A, je hebt de E dan, laat het zo zeggen. Wat voor artiesten heb je dit jaar op de... Nou ja, de Breukers, vanaf het eerste uur. Zoals we weer de Koserger, die ook hier zien. Die komen ook. En we hebben mensen uit Koningsles en uit Neer en uit Blierik, uit Velde, uit... even kijken, hebben we nog uit de soep, Kennerhobby. Te veel om op te nemen. De APK uit Brede, de APK uit Kapel, APK uit Echel. Dus eigenlijk een... Volle bak. Volle bak, ja.
En natuurlijk de prins van Bree zal er aanwezig zijn, het hele gevolg. De boerenbroeder zal waarschijnlijk dan ook wel aanwezig zijn, schat ik. Ja, die zijn zeker aanwezig en die zijn er al bij vanaf de aftrap. Die doen mij de opening gezamenlijk allemaal. En dan wordt het Limburgs volkslied wordt gebracht en vanuit wordt de start wordt gegeven. Beginnen de dansgaders die doen dan de opening en daarna beginnen langzaam het programma te lopen, zeg maar. Voor de mensen die het nog niet weten, nog 12 jaar, waar mogen ze zien? Welke datum is het? En vanaf hoe laat? Als ze het interview maar half hebben meegekregen. De camera is voor u. Je mag maak reclame. Zorg dat mensen komen. Ja, nou ja, het is op 3 februari. We starten om 11 uur vrij. Het is op de Pasteleurstraat, op het plein, neven het MAF-centrum. Maar als ze komt een dag in Bree, dan kan ze het niet missen. Zo simpel is het gewoon. Dat zal ik zeker niet kunnen missen. De huur zit al in de verte en dat is al belangrijk. Gezelligheid zit altijd bovenaan. Ook in Bree bij de 12e Britse boetezitting. In ieder geval heel veel succes met de organisatie. En dank voor de komst en maak er een heel schoon feest van. Gaan we zeker doen. Dank je wel. Dankjewel.